Wat is er? Wat gebeurt er? Ja. Auw. Maar ook volgende week verlaagt Albert Heijn de prijzen van veel aanmerken. Zodat we natuurlijk niet te veel betalen. Durf jij je kusje te laten zien? Zo bergt ze niet langer. Met Gable klovensalf. Gable verzorgt en herstelt droge plekken en knoopjes. En maakt je voeten snel weer mooi. Gable houdt Ziezo staat er nog eruit. Kom hier? Dit is een goede bonbon. Film of zo. Ja. Van hier winkel aan. Gaat rechtsaf. Aan het eind gaat hij links. 200 meter doorlopen gaat hij weer links. Laat me die lamp kijken. Tempo dan weg dan. Ja, dat is hier. Ja, dat is hier. Vanaf nu bij Fleurop. Bloemen met bonbons. Ideaal voor moederdag.